De situatie is nu dat de EK nog gespeeld wordt. Wij zijn net begonnen, 1 of 2 trainingen. En de komende maanden komen er allemaal spelers bij en worden nog verkocht. Dus die onduidelijkheid vind ik dusdanig dat we niet over doelstelling moeten praten. We moeten gewoon maar kijken en hard werken nu. En, week voor week kijken hoe het gaat. En tegen die tijd dat het duidelijk is hoe de selectie is en ook de tegenstanders, et cetera, dan zit je al eind augustus. En dan denk ik dat het enigszins zin heeft om een doelstelling te gaan formuleren. Ja, toch denk ik dat uw naam is inherent verbonden aan een hoog verwachtingspatroon. Ja. Is dat vervelend? Nou, nee hoor. Ik bedoel, wij gaan toch gewoon ons best doen en meer kunnen we niet doen. Dus, en wij zijn allemaal ook nieuwsgierig en leergierig, dus we willen er allemaal iets moois van maken. En je zal altijd als sportman, en dat geldt voor de voetballers en ook voor de trainingsstaf, je wil altijd het beste eruit zien te halen. Dus dat is toch hoe je uiteindelijk ingesteld bent.